Weinig mensen zijn er zich van bewust, maar heel wat projecten in onze provincie zijn gerealiseerd met de steun van Europa. Onze regio kan daardoor meer tijd en middelen spenderen aan domeinen als wetenschappelijk onderzoek, economische innovatie, milieu en toerisme. Neemt en eet hiervan, gij allen, want dit is mijn lichaam dat voor u gegeven wordt. De 14 zusters kanunikessen van het Heilig Graf in Herkenrode bij Hasselt bidden tijdens de dagelijkse misviering. Het kloostergedeelte naast de abdij ademt bezinning en stilte. En die plekken kom je vandaag de dag niet gauw meer tegen. Daarom investeerde Europa mee in een betere toegankelijkheid van de abdijsite. Die toegankelijkheid probeert men eigenlijk door de verhalen van de plek te vertellen, zodanig dat de mensen beseffen waarom die plekken zo uniek zijn en waarom ze nog stilte- en onthaastingsπlekken zijn. En in dit geval is dat het verhaal van de site zelf, die eeuwen oud is, maar ook van de kanunikessen, die sedert 74 in dit Cisterciënserinnenklooster terug de spiritualiteit van hun orde tot leven gebracht hebben. Resultaat is een permanente expo in de historische kelder van de abdij. De zusters leven hier nog met 14 zusters en ze leven nog altijd volgens de regel van Augustinus. Respecteren ook nog altijd de dagelijkse missen, waar iedereen op welkom is. Ook de zondagsmissen. Zij hebben ook nog het koorgebed, leven samen, eten samen, bezinnen samen. De abdijsite is ook letterlijk toegankelijker dan voorheen. De toegangsweg werd verhard. De spiritualiteit en geschiedenis van de zusters was eigenlijk niet zo'n grote klus. Een grotere klus was het mogen aanleggen en verharden van de rondweg voor het klooster, omdat dit is een beschermde omgeving en onroerend erfgoed heeft daar de belangrijkste adviserende taak. En het heeft wel wat overleg gekost om te komen tot de beklinkering die er nu is, die een vrij prijzige zaak is. Dat zal iedereen ook opmerken, maar de enige mogelijkheid was om te mogen verharden door onroerend erfgoed. Ook in Tongeren krijgt cultuur een boost. Dankzij het Europese project Manoeuvres heeft de Moerenpoort een poort- en onthaalfunctie. Even verderop ligt het Gallo-Romeins Museum. En ook dat ziet er sinds enkele jaren anders uit. Mede dankzij de Europese middelen hebben we de uitbreiding kunnen realiseren van het Gallo-Romeins Museum. Het museum is nu helemaal klaar voor de kwaliteitsvolle opvang van een breed en gevarieerd publiek. We hebben een hele mooie permanente tentoonstelling kunnen maken. We doen ook succesvolle tijdelijke tentoonstellingen. We hebben een heel aantal workshops voor scholen. Maar naast een zeer kwaliteitsvol museum dat een breed en gevarieerd publiek trekt, hebben we ook een stukje stad en het historisch hart van Tongeren toegevoegd met de realisatie van een fantastisch mooi museumplein. Voor de eerste keer sinds heel vele jaren is de rondgang rond de Onze Lieve Vrouwenbasiliek vrijgemaakt voor het publiek. Vernieuwend in het museum is ook de handcomputer, waarmee jongeren de permanente tentoonstelling kunnen bezoeken. Het project is eigenlijk gekomen in samenwerking met de Universiteit van Hasselt, meer bepaald EDM 1416. Het is heel moeilijk om hun te boeien en hun eigenlijk warm te maken, zeker over het verre verleden. Maar als je dan de tools aanreikt waar dat ze gewoon zijn om mee te werken, ja, dan vind je natuurlijk direct wel een mooie link met het museum en met hun leefwereld. In groepjes van 2 en 3 leer je eigenlijk de permanente collectie als spelenderwijs kennen. Het zijn eenvoudige opdrachten, maar ook meer diepgaande opdrachten. Het is een heel interessant, boeiend spel. Dankzij de uitbreiding van het Gallo-Romeins Museum zijn we erin geslaagd om een veel groter publieksbereik te realiseren met succesvolle tijdelijke tentoonstellingen, met grote evenementen ook. En het museum is gegroeid eigenlijk van een bezoekersaantal rond de 70.000, 80.000 bezoekers per jaar naar 150.000 bezoekers per jaar, wat een heel aardig cijfer is voor een archeologisch museum. Het Gallo-Romeins Museum werd in 2011 verkozen tot Europees Museum van het Jaar. De steun van Europa voor cultuur in onze provincie is dus zeker een schot in de roos voor de sector. De Romeinse stad heeft geen geheimen meer voor jullie. Tongeren dankt de goden voor jullie hulp.